Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat minister Silvania duidelijkheid wil over Jardim. Daarbij gaat het om minister van Financiën Javier Silvania. Die vraagt om duidelijkheid over de nieuwe baan van José Jardim. Hij is oud-minister van Financiën van de Nederlandse Antillen en werkte de afgelopen jaren als directeur bij de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Dat deed hij tot 30 juni en meteen kort daarop werd hij benoemd tot directeur van Banco di Caribe. En Silvania vindt die snelle wisseling problematisch, ook omdat Banco di Caribe onder toezicht stond van de Centrale Bank. Hij vraagt nu aan de Centrale Bank over de uitleg over de procedure en de ethische toetsing van Jardim's benoeming. Volgens minister Silvania staan internationale normen geen snelle overstap toe van een topfunctionaris bij een toezichthoudend orgaan naar een leidinggevende functie bij een onder toezicht staande bank. Onafhankelijk onderzoek naar ambulances, dat heeft ook weer met minister Javier Silvania te maken, die ook minister is van Gezondheid, Milieu en Natuur. Die heeft in een brief aan de Raad van Commissarissen van de Ambulancedienst van Curaçao uitgelegd dat een onafhankelijke instantie de nieuwe ambulances moet evalueren. Zoals bekend is er veel discussie geweest over de aangeschafte ambulances. Zouden niet eens in de emergencyzaal van de CMC kunnen rijden, zijn te hoog. En de minister wil nu dat een onafhankelijke instantie bekijkt wat de situatie is rond de nieuwe ambulances. Auto onder vuur genomen, dat gebeurde gisteren op de Cerro Fortunaweg. Een man die reed in zijn rode SUV, kreeg problemen met de auto, stapte uit en op dat moment passeerde er een auto en werd er meerdere keren op hem en zijn auto geschoten. Hij is zelf 3 keer geraakt. Zijn auto heeft verschillende kogels opgevangen. Er lagen meer dan 8 hulzen naast de auto die beschoten was. De man wist naar een huis in de omgeving te gaan en van daaruit is hij naar het ziekenhuis gebracht en de zaak wordt onderzocht. De APC-bank is klaar om te beginnen. Vanaf 1 juli is de APC-bank een nieuwe bank op Curaçao en die laat weten klaar te zijn om de betrouwbare dienstverlening voor te zetten die CHB en PSB-bank met toewijding jarenlang hebben geboden. Ongeveer 50 jaar heeft de CHB haar klanten geholpen om eigenaar te worden van hun eigen woning of ander onroerend goed. En al meer dan 120 jaar lang stelde de PSB-bank de gemeenschap van Curaçao in staat om te sparen. Die zijn nu onder de overkoepelende orgaan van de APC-bank. En die zijn van start gegaan met veel zin in de nieuwe bank. Cuba geeft René Rosalia onderscheiding. Cuba eert René Vicente Rosalia. Dat kwam uit Santiago de Cuba. Daar heeft de provinciale raad, de Poder Popular de Santiago de Cuba, de onderscheiding gegeven aan René Vicente Rosalia. En het gaat om de onderscheiding Con esfuerzo de Turgente Nosta Vence. Met ieders inzet overwinnen we. En daarmee heeft hij een erkenning gekregen voor 40 jaar lang helpen om de lokale culturele tradities van Curaçao en Cuba te onderhouden. Hij heeft veel werk daarvoor verricht en Cuba heeft hem daarvoor onderscheiden. Een mooie eer en gefeliciteerd. Vrachtwagen omgevallen bij Julianadorp. De politie van Otrobanda moest met spoed naar Julianadorp gisteren na een melding dat een vuilniswagen was gekanteld. Bij aankomst trof de politie een omgekantelde wagen aan waarbij de chauffeur vastzat in de cabine. Het gaat niet om een vuilniswagen, het gaat om een vrachtwagen, excuus. Ook een ambulance was ter plaatse om hulp te verlenen aan het slachtoffer dat zich in een zorgelijke toestand bevond. Hij is naar het CMC overgebracht en volgens ooggetuigen was de vrachtwagen bezig met het ophalen van huisvuil en op een gegeven moment kantelde en sloeg over de kop. Het is nog onduidelijk wat precies de oorzaak van het ongeval was. Uitbreiding luchthaven noodzakelijk, dat zei Wilhelmus Juni Ignacio, directeur van Curaçao Airport Holding, gisteren in de podcast Tresor Cugino.
Hij vertelde dat er opnieuw op Curaçao gedacht moet worden aan uitbreiding. Het was natuurlijk een grote uitbreiding geweest in 2015, 2016. Dat was een eerste fase van een luchthaven met een capaciteit van maximaal 1,7 passagiers per jaar. In de volgende fase zou die capaciteit worden uitgebreid naar 2,5 miljoen passagiers per jaar. Maar sinds die 2015, 2016 komen er al meer dan 1,7 miljoen passagiers per jaar. En vanaf dit jaar wordt verwacht dat er ongeveer 2,5 miljoen mensen zullen komen. Dus uitbreiding is noodzakelijk, dat zal niet snel gaan. Maar er wordt volgens de heer Ignacio wel aan gewerkt. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De Curaçaose minister van Justitie, Shelton Hato, is op werkbezoek in Nederland. Hij blijft daar tot 12 juli. Hij heeft de Staten uitgelegd dat hij kennismakingsgesprekken zal voeren. Ook wil hij bijdragen aan het versterken van de samenwerking met verschillende justitiële partners. Zo heeft hij onder meer een bezoek gebracht aan de ambassade van El Salvador. En daar is gesproken over justitiële samenwerking. Ook er is een bezoek gebracht samen met de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carlos Manuel, aan de ambassade van Colombia. Op die manier, met die kennismakingsgesprekken, wil hij samenwerking met verschillende landen in de regio. En dat doet hij door rechtstreeks naar de ambassades in Nederland te gaan. En dan gaan we naar Bonaire. We hadden eerder nieuws over het toerismebureau dat betrokken zou zijn bij het uitgeven van ongedekte checks, zoals dat heet, aan luchtvaartmaatschappijen die wilden vliegen op Bonaire, zeg maar garant staan dat of er nou passagiers zouden komen, ja of nee, er toch betaald zal worden. Nu schrijft het Antilliaans Dagblad dat ook de toenmalige gezaghebber op 15 mei 2023 al toestemming gaf aan de stemrechtverlening. Ook het bestuurscollege op Bonaire was ervan op de hoogte dat er onderhandeld werd met luchtvaartmaatschappijen die op Bonaire wilden vliegen. En waarbij dan aangegeven werd dat er een soort garantie van het aantal passagiers kwam van Bonaire. Dus dan zou er betaald worden voor het aantal passagiers als ze niet helemaal vol zouden zitten, het vliegtuig. En in het dossier Koninkrijksrelaties werd eerder deze week gezegd dat er een schadepost door deze handelswijze was van vele miljoenen. Maar dat is nog de vraag, zo schrijft het Antilliaans Dagblad. Minister-president van Aruba, Mike Eman, benoemt vandaag een voorlopige minister. Dat hebben media op Aruba aangegeven. De screening van parlementariër Mike de Mesa, die 100 dagen geleden, toen begon de nieuwe regering van de AVP in Futuro. Toen werd al genoemd dat Mike de Mesa de nieuwe minister zou worden. Nou, die screening is toen
afgebroken. Het is nog de vraag of die voortgezet zou worden. Maar in ieder geval wil er een voorlopige minister worden benoemd. En Mike Eeman zou daarbij denken aan René Herdé, die ook gevolmachtigde minister in Den Haag wordt. Dus hij zou een tussenpauze zijn op het ministerie van Mike de Missa. Dat is het ministerie van Infrastructuur, Energie en Telecommunicatie. Maar we moeten afwachten wie er daadwerkelijk benoemd wordt in Aruba. We houden het voor u in de gaten. Dan komen er verkeerscontroleposten op Curaçao. Dat gebeurt vanaf vandaag, morgen en overmorgen in de wijken Outrabanda, Cerro Fortuna en Marie Pompoen. Caribische militairen die hebben een oefening gericht op het opzetten en uitvoeren van verkeerscontroleposten, vehicle checkpoints. De oefening is bedoeld om de paraatheid en de samenwerking van de eenheden te vergroten in het kader van openbare orde en veiligheid. Maar Defensie laat ook weten dat het een training is. Er is geen reden tot zorg. Er is ook geen sprake van daadwerkelijke dreiging. Dit is een oefening in de wijken Outrabanda, Cerro di Fortuna en Marie Pompoen. En dan internationaal nieuws. Cuba kampt met een tekort aan levensreddende medicijnen. Veel mensen kunnen niet de medicijnen krijgen die nodig zijn om zieke mensen te verzorgen. U ziet op het beeld onder meer een jongen die dagelijks medicijnen nodig heeft, maar het is niet altijd zeker of ze daadwerkelijk kunnen worden gekocht. Het gaat om een 4-jarige zoon van Jessica Rodriguez. Er is veel problemen met het verkrijgen van medicijnen op Cuba. En Cuba, dat staat bekend om zijn goed opgeleide artsen en geavanceerde farmaceutische industrie, heeft lange tijd vaccin en medische diensten tot zijn topuitvoer gerekend. Maar door de Amerikaanse sancties is het land inmiddels niet langer medisch zelfvoorzienend. En dat is problematisch, want medicijnen zijn duur en de inkomsten van veel Cubanen zijn heel erg laag. Het Cubaanse zorgsysteem, zoals u wellicht weet, is voor iedereen gelijk. Dus er is geen privé-apotheken, klinieken en ziekenhuizen. Maar dat betekent wel dat niet iedereen de medicijnen krijgt die ze kunnen krijgen. En ook dat ze soms duur zijn. Zorgwekkende situatie. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alle andere nieuws voor u in de gaten houden. Dat blijven we doen, bijvoorbeeld morgen. En ik hoop dat u dan weer kijkt. Het beste, tot ziens. Dag.